Prikken met AstraZeneca hervat. Animo groot. Het is woensdag 24 maart. Dit is Zeeland Nu. Gevaccineerden vertrekken opgelucht. Skaters versus omwonenden. En DJ's in de Lange Jan. Goedenavond. De GGD Zeeland is vandaag weer begonnen met het inenten met het AstraZeneca-vaccin. 10 dagen geleden werd dat uit voorzorg stilgelegd na meldingen van mogelijke bijwerkingen. Het vaccin is opnieuw gecontroleerd en veilig bevonden, dus het prikken kon worden hervat. Kunt u daar binnen uw handen ontsmetten en dan kunt u verder, dan wordt u daar verder geholpen. Succes! Ja, ik ben gewoon heel blij dat ik aan de beurt ben vandaag. Ik vind het ook een stuk veiligheid, ook voor mezelf, maar ook voor degene waarbij ik bij kom, dat ik eigenlijk geen risico meer vorm. Ik vind het ook wel een beetje spannend, want ik heb ook gehoord dat mensen er ziek van worden. Dus dat hoop ik niet. Goedemiddag, komt voor de vaccinatie. De eerste, de tweede. Eerste. Alles buiten gezondheidsverklaring. De GGD verwacht de opgelopen achterstand binnen nu en een paar weken te hebben ingehaald. En daar zijn ze vanaf vandaag mee begonnen. Want door het hele land wordt zorgpersoneel vanaf vandaag ingeënt met AstraZeneca. En hier in de Zeelandhallen was het zorgpersoneel vooral heel erg opgelucht. Het was minder pijnlijk dan dat ik gedacht had. Ik vond het even een beetje akelig, maar nee, prima gegaan. Dus ik zit even bij te komen en dan mag ik zo weer in de auto stappen. Ja, ook dat nog. Het gaat echt wel beschermen. Het gaat iedereen beschermen. En als we allemaal een vaccinatie halen, dan hoop ik dat we gewoon lekker van de zomer weer wat meer vrijheid hebben. Weer een beetje een fijn gevoel. Dat we in ieder geval weer vooruit kunnen gaan denken. Ik hoop dat iedereen ook gaat. Dus dan kunnen we allemaal weer leuke dingen gaan doen. Tot ziens. Bedankt. Dag. Het inenten met het Moderna-vaccin is ook volop gaande. Boven de Westerschelde zorgden speciale mobiele teams ervoor dat mensen die niet makkelijk naar de huisarts kunnen een prik kregen. Philadelphia in Middelburg. Het is een van de 60 zorginstellingen die het speciaal gevormde prikteam in 6 dagen langs gaat. Hi, zal ik je aan deze kant prikken? Ja. Okay. Om in totaal 1600 bewoners en 150 zorgmedewerkers te vaccineren. Het team bestaat uit zorgmedewerkers die anders heel ander werk doen of al gestopt zijn. Ik ben Jeannette Doelder. Ik ben gepensioneerd huisarts. Ik ben Kees Dekker. Ik ben chauffeur bij de huisartsenpost. Ik ben Sonja Steenbakker. Ik doe de GGD, de administraties. Ik ben Ilona Toornbroers. Ik ben triagist op de huisartsenpost in Vlissingen. Ik ben Hermine Ridder. Ik ben doktersassistente op een dagpraktijk. Maar nu vaccineren ze samen ruim 1700 mensen in de zorginstellingen. Het gaat om mensen die niet makkelijk naar hun huisarts kunnen voor een prik. Het is waardevol, mooi werk, zeggen de teamleden. We kennen de mensen natuurlijk niet op de verschillende locaties, maar het is echt gelijk heel gesmeerd dat het loopt. En de samenwerking is fijn. De patiënten zijn, of de cliënten zijn superleuk om mee te werken. Dus nee, leuk. Natuurlijk mooi werk. Wat vindt u er zo mooi aan? Ja, dat is een van de nuttigste dingen die je kan doen. Ja, vaccineren, ja, tuurlijk. Het is natuurlijk prachtig als je iedereen gevaccineerd zou kunnen krijgen. Dan kan je weer gewoon leven met z'n allen. En daar verlangen we natuurlijk allemaal nogal naar. Gaat het goed? Ja hoor. Okay. Laat de arm maar een beetje hangen. Dat is het lekkerst. Nou, 1, 2. Het is een hele logistieke klus. Op de juiste tijd en plek de juiste vaccins, het prikteam en alle cliënten en zorgmedewerkers te krijgen. Chauffeur Kees heeft een belangrijke taak. Deze prikronde zijn de chauffeurs ingeschakeld om voornamelijk de medicijnen gekoeld op de locaties te krijgen. En voor de rest is onze rol vrij bescheiden, want er zijn mensen genoeg die het werk dan hier doen. Maar wij zorgen dat de ampullen op tijd uit de koeling gaan en dat de boel niet daardoor opstropt. Vandaag was de laatste dag voor het team. 1750 Zeeuwen boven de Westerschelde hebben nu hun tweede prik gehad. Eerder al 600 Zeeuwen onder de Westerschelde. Twee mannen hebben zichzelf aangegeven na de uitzending van Opsporing Verzocht van gisteravond over oplichters. Het gaat om 2 Rotterdammers van 29 en 30 jaar oud. Ze zouden een man uit Oost-Soeburg hebben opgelicht voor €9.000. Het slachtoffer werd door iemand die zich voordeed als medewerker van ING gevraagd om geld over te maken. Andere verdachten die Zeeuwse slachtoffers hebben gemaakt, worden nog gezocht.
Het is stil bij skatebaan Wim in Middelburg. Vanwege geluidsoverlast door de skaters is hij op last van de rechter gesloten. En dus wordt er nu geskate op het Abdijplein. De jongeren balen van de sluiting. Het is gewoon belachelijk dat ze nu zo snel gaan en dat is gewoon de chillste plek in de buurt, in Walcheren, dat ze die gewoon dichtgooien. Omwonenden zeggen al meer dan 10 jaar last te hebben van de skatebaan die in de Veerse Poort vlak tegen de huizen aan ligt. Maar het zijn met name de piekgeluiden vanwege het neerkomen van de skateboarden waar we overlast van ondervinden. Op 15 april praat de gemeenteraad over het slopen van de skatebaan. 2 DJ's hebben een set opgenomen in de Lange Jan in Middelburg. Wij zijn trotse Zeeuwen en normaal gesproken organiseren we hier evenementen, draaien we hier op feesten en festivals in de buurt. En ja, hoe kunnen we nu wel in contact komen met onze doelgroep en geïnteresseerden? Dat is door middel van livestreams. En daar kiezen we echt de locaties uit die echt uniek zijn. En ja, de Lange Jan is daar eentje van. Het is behelpen in coronatijd, maar optreden in die iconische Lange Jan is wel een cadeautje voor de 2. Dat is echt wel iets wat je liever doet natuurlijk, voor een heel groot publiek optreden. Dat geeft gewoon een bepaalde adrenaline kick. Maar dit op deze manier is ook wel heel erg uniek. Op Goede Vrijdag komt de Lange Jan set online. Mensen met een verstandelijke beperking of dementie hebben vanaf 1 januari meer rechten gekregen. Die rechten zijn geregeld in de wet Zorg en Dwang. Maar wat er allemaal mogelijk is door die nieuwe wet is bij lang niet iedereen bekend. En dat terwijl cliënten en hun familie er veel aan kunnen hebben. Niets is zo frustrerend als dat je geen beslissing kan nemen over hoe je je eigen leven wil indelen. Maar er zijn wel eens muren waar je tegenaan loopt. En wat moet je dan? Dan ga je praten. Is dit mogelijk? Is dat mogelijk? En soms kom je dan nog niet uit. In de hectiek van de zorg wordt misschien wel eens vergeten dat de cliënt ook nog wensen heeft. En om dat soort problemen aan te kaarten bij een zorginstelling kun je nu door de wet Zorg en Dwang terecht bij een vertrouwenspersoon. Zoals Helene. Zij behartigt de belangen van cliënten en gaat in gesprek met de zorginstelling om tot een oplossing te komen. De wet Zorg en Dwang is er eigenlijk gekomen om de rechtspositie van cliënten te verbeteren in de zorg. Ik noem maar wat. Je moet je telefoon inleveren, 's avonds om 8 uur al. Nou, en je bent het daar niet mee eens. En er is geen goede reden waarom dat het zou moeten. En die wet zegt dan van ja, maar oh, wacht eens even. Dat gaan we niet meer doen. Dag, goedemorgen. U spreekt met Helene de Zeeuw, cliëntenvertrouwenspersoon. Ook een vertegenwoordiger kan contact met mij opnemen. Stel je voor dat je mentor bent van een cliënt en je bent het ergens niet mee eens als mentor zijnde en die cliënt ook niet. Nou, dan kan ook de vertegenwoordiger met mij contact opnemen. Nou, op dat moment spring ik in. Ik ga dan samen met die cliënt en die vertegenwoordiger kijken van oké, waar ligt nou precies het probleem? Waar loop je tegenaan? Wat heb je al gedaan om het te veranderen of om het bij te stellen? Wat is niet gelukt? Wat is wel gelukt? En ook vooral kijken met elkaar van en wat zou je nou eigenlijk willen? De vertrouwenspersoon komt dus met oplossingen, maar ontlast daarmee ook gelijk de cliënt of de vertegenwoordiger. Je kent Atlas wel, die de wereld op zijn schouders draagt. De helft van de wereld ging eraf. Je moet rekenen dat een cliënt die zorg krijgt, die ervaart vaak dat dat een hele berg is waar hij of zij tegenaan zit te kijken. Het fijne is dat daar iemand is die in ieder geval professioneel daarmee bezig is. Want je kan natuurlijk wel je tante inschakelen of je broer, maar dat is toch geen professioneel iemand natuurlijk. En er is iemand buiten de zorg die je kunt inschakelen. En dat is heel belangrijk, denk ik. Het geeft je een mogelijkheid om toch nog wat, ondanks dat je beperkingen hebt, toch invloed op je eigen leven en je eigen beslissingen te houden.
Dus dat is psychisch heel belangrijk. De kans dat in Goes in 2023 een roze zaterdag wordt gehouden is een stukje groter geworden. De stichting Goes Marketing heeft €50.000 gevonden om in het evenement te steken. Maar meer steun vanuit de gemeente zou op zijn plaats zijn, zeggen organisatoren van de roze zaterdag in Venlo. Het evenement levert veel op, zeggen zij. Krap nog eens achter je oren en ga het vooral zeker doen. De boodschap vanuit Venlo is duidelijk. Gemeente Goes helpt nu die roze zaterdag mee organiseren. In 2019 was het in Venlo. Het was niet alleen een dag vol feest, maar ook een jaar met activiteiten om diversiteit en acceptatie op de agenda te zetten. Nee, ik heb geen dyslex. Oh, dyslex. En juist dat is heel belangrijk, zeggen ze in Venlo. En wat wij vooral gedaan hebben ook is het contact gezocht of de verbinding proberen te zoeken met die groep die daar het of niet kent of er onwelwillend tegenover staat. Omdat dat eigenlijk degene is waar je het respect en de acceptatie van wil hebben. En is dat gelukt? Dat is, nou, ik zou zeggen, we hebben een mooie start gemaakt. Want het kan natuurlijk altijd meer en het kan altijd beter. Maar ik denk zeker wel dat het gelukt is. Ja. Venlo droeg €100.000 bij. De gemeenteraad in Goes weigerde een bijdrage van €50.000. Jammer, want het levert juist ook economisch zijn geld wel op. Volgens de tellingen hebben we ergens tussen de 18.000 en de 20.000 bezoekers gehad. Ja, die moesten natuurlijk allemaal eten en drinken. Het was een hele warme dag. Het was eigenlijk, misschien was het zelfs te warm. Hè? Het was gewoon eigenlijk 5 tot 10 graden te warm. We hebben ook nog van alles uit de kast moeten trekken daarvoor. Maar, dus ja, mensen hebben wel veel gegeten en gedronken bijvoorbeeld. Ze zijn blijven slapen. Maar wat heel veel mensen ook zeiden, oh, ik kom ook een keertje terug. Want Venlo is eigenlijk veel leuker dan ik überhaupt ooit had kunnen bedenken. Doe het nou maar gewoon Goes, zeggen ze hier in Venlo. Want het levert van alles op. Hè? Zowel op het gebied van geld, mensen die komen eten, drinken, sociaal gebied en op het gebied van diversiteit. Iets waar een gemeente zoals Goes toch ook voor staat. En ja, laat zien dat je voor diversiteit durft te gaan. Laat dat gewoon zien als gemeenschap, maar ook als gemeente. Morgen praat de gemeenteraad van Goes opnieuw over de plannen voor een roze zaterdag. En er is nooit eerder een roze zaterdag in Zeeland geweest. Het was best een mooie lentedag met veel zon, wel een beetje heilig hier en daar. En het werd 11 tot 15 graden. Vannacht en morgenochtend kan wat motregen vallen. In de loop van de dag klaart het wat op. Temperaturen iets lager dan vandaag. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.